Oh. Mooie kikjes, maatje, hè? Ja. Nou, goeie. Bekenden. Wat ga je hem doen? Ringrieden. Ringrieden. Mooi. Yay. Hey Puck. Mooi cowboy Puck. Cowboy Billy Puck. Vera, Silke, Mathilde en Puck. Wat zouden ze dan? Dit is wel heel schattig. Ja, Wij zijn echt wel een wel. beetje trots. Hoe neem je dat? Nou is een trotse mem. Ik zeg heus net boos. Puckie! Die is mooi. Nou, cheese! Ik vind dat het maar knap door, maar ja, die is ook niet. Nou, ik vind het stoer. Ja, ik. Ik zal je Shanna ook een keer helpen met mijn voorstellen of zo. Ja, de eerste witte net. Nee? Basketball happy, krijgt de kool en de saai zielig. Dan nummer 17, Elske komen dit maar elke goed met massen. Dan haal je een dekheidje voor fjouwerie en een Appaloosa minipaard. Dan nummer 18, Jolande Bruinsma, Marjanet, Utzwijnt, Sigonia ze erachter. De showtime van Jokketje hier, de showtime van Silke Hooglands, Mappuk, Vera Stek, Schoenen op een huis en zijn voerlijkheid erachter. En Puk is een mini-setline van 8 euro. Het zien ik moeite. Dan mogen het wijten onze zien in een boekje, maar dan krijgen we Marit Dijkstra, Marilse, zij komen uit Kouden, ze hebben Silke erachter, de zusjes, en Frozen draagt ervoor. En Frozen is een dolwerige setlander.
erbij, want elke toetsering is in deze ronde 1 punt. En daar hebben we een straf voor. Yes! Punt win. Goed zo. Kom, nog 5 keer korten. Malen van een woudaldraven ervoor. Linker. Prachtig niet de doos. Ja, we hebben een punt erbij. En dan krijgen we Marit Dijkstra en Ilse de Koude. De Sulke erachter. Rozen erachter de wijn. Deze dames rijden ik bij de groep Lietsma. Denk om jullie tempo, hè? Herman loopt in de baan, maar Janine, het wachten naar de marathonwijn. Ja, je praat veel, maar je zegt niks. Ziet er wel uit, dus? Die heb gedraaid voor de wijn. Dan krijgen we Overmoos, Musjeskamp, Gitte en Mira. Carolien mag je de punten vergeven, Esra, Marloek, Utpargeer. Jota draait voor de wijn. Amber Charlotte Hoekstra. Ik kom in tempo in. Mooi Mira. En Marit en Ilse die sluiten. En dit is vader en dochter. Martine van Valkenburg, Marjolein. Het is moeder en dochter. Ronde nummer 3, elke. Zet hem op, dames. Ja, wedstrijdpunten erbij. En als je Marit Dijkstra van Mailse, Johanna. Dus bij het inlevering van de ringen, dan moet je het pistooltje inleveren worden, want er wordt geen barrage ringen. Dus ronde nummer 4, elke ring is 4 punten. Dit is de laatste ronde, hierna hebben we nog een hele ronde. Ja. En daarachteraan Marije van Es. Elke ring is 4 punten door mooi. Hier bij u langs. Een hartelijk applaus voor deze deelnemers. Huub zagen we nog even een oude actie. Bedankt voor je deelname. Mooi dat je me weer bij bent. Suzanne Witteveen, ik zie je daar. Ja, applaus voor de volgende. Mooi. Ik ben eigenlijk nergens zo volle deelnemers als dat ze bij u altijd komen. Mijn iedereen in het dorpshuis te komen, dan kunnen we nummers inleveren voor iedereen. Is er nog wat? Prachtig, doe dank u wel.
Dit in de lijst staan. Ik ben bedankt. De shirts hebben we bedankt. Goed gedaan, dames. Carolina nog mooi wel. Die eigen is, ja. Wij hebben de vakantie Della. Nou, zouden we die hier doen? Ja.